1000 vierkante meter is in feite groot genoeg om een groot aantal gezinnen toch van groenten te voorzien. Daarom kwam Jan-Klaas Gatsonides met het idee van een dwarpstuin in Boetenpast. Wij willen eigenlijk een dorpstuin hier maken, omdat er toch mensen zijn die misschien wat extra ondersteuning kunnen gebruiken en hier een zinvolle taak kunnen vinden. Daarnaast staat een dwarpstuin neven Gatsonides nog een soort orenvoordeel. Het bestriert injensmus omdat er januari onder de tuin werken wordt. Boppen dat leren mensen hoe ze groente en fruit verbouwen kennen. Maar wat is nou eens het verschil met een volkstuin? Een volkstuin houdt in dat mensen een eigen stukje grond gehuurd hebben, waar ze zelf eigen groente op telen. De dorpstuin is eigenlijk bedoeld om gezamenlijk van het hele perceel groenten te kweken en telen. Hoe wat de meeste zaken roeien om de dwarpstuin roeien binnen er ook nog een aantal dingen onwist. Ze moeten nog jongen worden of er een sanitaire voorziening mogelijk is op het terrein en wordt er nog zocht naar hulp. Het is nog vrij onzeker hoe we met vrijwilligers omgaan, want ook de VMBO, MBO Eres, die heeft aangegeven dat ze ons willen helpen. Aanleg gaan doen, eventueel groot onderhoud, maar het dagelijks onderhoud zal door vrijwilligers moeten gebeuren. En ja, die hebben we nog steeds niet. Dus op het moment dat die daar voldoende zijn, dan kunnen we van start. Het maakt het via het net uit waar mij helpen wil. Iedereen is in feite welkom. We willen ook graag mensen helpen. Als je zegt van ik heb geen verstand van een tuin, dan willen we graag daarin ondersteunen. We hebben best een aantal mensen die al jaren ervaring hebben met tuinieren. En die zullen best wel ondersteuning willen bieden. Het is de bedoeling dat de onlis van de tuin eind april uiteenzetten kan. Meesten die graag als vrijwilliger helpen willen bij de dwarpstuin, kunnen haar melden bij Gatsonides.